Twee regisseurs uit Alkmaar brachten de Bijbel naar het kantoor van de stichting Oude Frieske Tjerken. Een bijzonder moment, want ze waren al jaren op zoek naar de steerte Bijbel. Zullen we het openmaken? Zo. Ja, maar moet je eens kijken naar dat drukwerk van 1714. Hoe scherp dat toen ook al kon. In 2001 werd de Bijbel stellen bij een inbraak in het gebouw van de stichting. Daar werd het exemplaar dat honderden jaren op de kansel van de Tjerken van Britsemlijn had, bewaren in een kloes. Dit jaar doekte de Bijbel weer op. Meneer uit Heergewaard en die had het van zijn vader georven. En die heeft het aangeboden op de veiling? Ja, klopt. Die wilde het verkopen. Waarom? Die had geen emotionele waarde met de Bijbel. De opluchting is groot, want nergens in Nederland is zijn steerte Bijbel te vinden. Hij is van 1914. In 1904 is hij opnieuw inbouwen, opnieuw restaureerd. Er zit een hoop zilverbeslag zit erop. Hij is schonken terug Burmania en Foek van IJzinga, die trouwden doen, die had die Bijbel te schonken aan de Tjerken in Britsum. Het is bijzonder dat de steerte Bijbel weer omgevonden is. Er gebeurde in het verleden volle vaker dat Bijbel stellen waren, maar ze kwamen neer weer om. Het bloed dus oppassen. Hij komt nu in een kluis te lezen. We bergen hem goed op. Het Fries Museum heeft er ook belangstelling voor. Misschien dat ik wel een broekeling overeenkomst met het Fries Museum. Dan is hij te zien voor het museumpubliek. Dat zou misschien nog wel aardig wezen. De steerte Bijbel is verzekerd voor €10.000. En nou maar hoop je dat elke een haar houdt onder het 8e gebod: gij en zult niet stelen.